Dan envelop viel appelpie, ziekenhuis, veldje met in droog geluid, dan de stilte doors niet als in meza. Mijn trillende vingers, getegen doors ouderdomsvlekken en naalden van hemodialyse, zelden voordat ze hem raakten. Marcel stond daar rechtop, zonder me direct aan te kijken, met die houding die ik zo goed kende, die van iemand die een onaangename, maar noodzakelijke taak uitvoert. De metalen geur van het ziekenhuis mengde zich met zijn duur parfum, wat een verstikkende atmosfeer creëerde die alle zuurstof uit de kamer leek op te zuigen. Teken dit, en verdwijn, je hebt al lang genoeg geleefd. De woorden kwamen uit zijn mond met de kilte van iemand die over het weer praat. Er was geen woede, geen haat, alleen een snedende onverschilligheid die meer pijn deed dan elke schreeuw. Mijn hart, al moe van 82 jaar leven, leek even stil te staan. Daar stond mijn schoonzoon, de man die mijn dochter had gekozen om haar leven mee te delen, die mij mijn doodvonnis overhandigde, met dezelfde natuurlijkheid waarmee je een rekening overhandigt. In de envelop, zoals ik momenten later ontdekte met handen die nauwelijks het papier konden vasthouden, zat een document voor het opgeven van medische behandeling. Elke regel was een spijker in mijn doodskist, elke clausule een schep aarde over mijn bestaan. Maar wat mij het meest doorboorde, was het tweede deel, de overdracht van mijn weinige bezittingen, het kleine huis waar ik Clara alleen had grootgebracht en het land dat mijn overleden echtgenoot had achtergelaten. Wetende dat in de praktijk alles in zijn handen zou vallen. Wat Marcel niet wist, terwijl hij mij observeerde met die berekenende ogen in afwachting van mijn handtekening, was dat een kleine figuur zich achter het ziekenhuisgordijn verstopte. Lara, mijn kleindochter van 9 jaar, hield haar dagboek tegen haar borst gedrukt, de ogen wijd opengespalkt van een kind dat net iets had meegemaakt, dat haar jonge geest nog niet volledig kon bevatten, maar waarvan haar puur hart wist dat het diep verkeerd was. Terwijl de stilte zich uitstrekte tussen ons drieën, ik, Marcel en de verborgen aanwezigheid van Lara, vloog mijn geest terug in de tijd, als een gewonde vlinder die toevlucht zoekt in de reeds verwelkte bloemen van haar herinneringen. Het was 1960 toen ik mijn man Jan begroef. Clara was pas 8 jaar oud, dezelfde leeftijd als Lara nu heeft, en huilde vastgeklampt aan mijn zwarte rok, terwijl ik probeerde sterk te zijn voor ons beiden. Jan was jong gestorven, slachtoffer van een ongeluk in de fabriek waar hij werkte als lasser. De geur van heet metaal en olie deed mij altijd aan hem denken, net als de liefdevolle manier waarop hij Clara elke ochtend prinsesje noemde, voordat hij naar het werk ging. We bleven alleen achter, 2 vrouwen tegen de wereld. Ik werkte overdag als naaister en 's nachts maakte ik kantoren schoon, terwijl Clara studeerde. Mijn handen, die nu trillen bij het vasthouden van dit vervloekte papier, waren toen stevig en vaardig, dansend over de stoffen en creërend trouwjurken, doopkleding, kostuums voor Sint Maartenfeest. Elke steek was een gebed, elke naad was een investering in de toekomst van mijn dochter. Ik herinner me de nachten dat Clara koorts had en ik wakker bleef, natte doeken op haar voorhoofd leggend, slaapliedjes fluisterend die mijn eigen moeder mij had geleerd. Toen ze opgroeide en naar de pedagogische hogeschool wilde, verkocht ik mijn trouwring en het gouden horloge dat Jan me had gegeven voor onze eerste trouwdag. Elk offer was het waard als ik de glans in haar ogen zag wanneer ze over haar dromen sprak om kinderen te onderwijzen. Clara studeerde af en vond al snel werk op een particuliere school. Daar ontmoette ze Marcel, een ambitieuze boekhouder, die in de administratie werkte. Hij was knap, goed gekleed, sprak beleefd en leek plannen te hebben voor de toekomst. Toen Clara hem mee naar huis bracht, om me te leren kennen, forceerde ik een glimlach en zei dat hij een goede jongen leek. Maar er was iets in zijn ogen dat me stoorde, en kilte vermomd als beleefdheid en constante berekening achter elke vriendelijke beweging. Tijdens hun verkering was Marcel attent tegen mij. Hij bracht bloemen, vroeg naar mijn gezondheid, prees mijn eten. Maar ik merkte hoe zijn complimenten hol klonken, alsof het woorden waren die hij uit zijn hoofd had geleerd voor een toneelstuk.
Clara was te verliefd om het te merken, en ik had niet het hart om haar geluk te verstoren door gebreken aan te wijzen, die misschien alleen het gevolg waren van mijn wantrouwen als overbeschermende moeder. Ze trouwden in een eenvoudige ceremonie. Ik naaide zelf Clara's trouwjurk, elke parel met de hand geborduurd, met de liefde van een moeder die zag hoe haar enige dochter vrouw werd. Op het feest danste ik met Marcel en voelde hoe hij ongeduldig was tot de muziek zou ophouden. Zijn vingers tikten discreet op mijn rug, zijn glimlach bereikte zijn ogen niet. In de eerste jaren van het huwelijk werden de bezoeken minder frequent. Er was altijd een excuus, Marcel was moe van het werk, ze hadden sociale verplichtingen, ze hadden tijd nodig om zich aan te passen als echtpaar. Clara belde me, maar ik hoorde de druk in haar stem, alsof elke oproep een concessie was die met moeite was afgedwongen. Toen werd Lara geboren en mijn wereld lichtte weer op. Toen ik mijn kleindochter voor het eerst vasthield, voelde ik dezelfde overweldigende liefde die ik decennia eerder voor Clara had gevoeld. Lara had de nieuwsgierige ogen van de grootvader, die ze nooit had gekend, en de lieve glimlach van haar moeder. Vanaf kleine leeftijd leek ze natuurlijk naar mij toe te graviteren. Terwijl andere kinderen de voorkeur gaven aan elektronisch speelgoed, hield Lara ervan naar mijn verhalen te luisteren, met te helpen de planten in de tuin water te geven, oude recepten te leren, die mijn grootmoeder mij had geleerd. De weekenden dat Lara bij mij logeerde waren oases van vreugde. We bakten samen taarten, zij van top tot teen onder de bloem. Ik leerde haar oude liedjes, zij liet me de liedjes horen die ze op school leerde. We wandelden hand in hand door de buurt, zij vertellend over haar vriendjes, ik herinneringen ophalend aan hoe de straat was. Toen Clara klein was, 's avonds voor het slapen, kroop Lara tegen mij aan, terwijl ik verzonnen verhalen vertelde over moedige prinsessen en wijze grootmoeders. Maar Marcel hield niet van die nabijheid. Ik zag in zijn ogen de groeiende irritatie altijd wanneer hij Lara kwam ophalen en haar tegenzin vond om weg te gaan. De indirecte opmerkingen begonnen, dat ik het meisje te veel verwende, dat ik haar opvoeding verstoorde, dat Clara onafhankelijker moest zijn en niet zo afhankelijk van mama's hulp. De bezoeken werden zeldzamer. Clara begon uitgebreide excuses te verzinnen. Lara had veel schoolactiviteiten, ze waren het huis aan het verbouwen, het verkeer was ingewikkeld om naar mijn week te komen. Ik deed alsof ik het geloofde, maar mijn hart brak een beetje meer bij elke nee vermomd als misschien volgende week. Het was toen dat mijn gezondheid begon te falen. Eerst waren het mijn benen, die zwollen en deden pijn zelfs na weinig inspanning. Toen kwam de kortademigheid, die me 's nachts wakker maakte met het gevoel dat ik verdronk in mijn eigen lichaam. De onderzoeken toonden aan wat ik al diep in mijn hart vermoedde. Mijn nieren faalden progressief. Mevrouw moet onmiddellijk beginnen met hemodialyse, zei dokter Peters, een vriendelijke man van middelbare leeftijd, die me een beetje aan Jan deed denken. Zonder behandeling heeft mevrouw maximaal een paar maanden. Clara huilde toen ze de diagnose hoorde. Ze huilde op een manier die ik niet had gezien, sinds ze een kind was met snikken die uit de diepte van haar ziel kwamen. Marcel, naast haar, schudde alleen ernstig zijn hoofd en mompelde iets over doen wat nodig is, maar ik kende die toon, het was dezelfde die hij gebruikte wanneer hij het had over het reparen van een oud huishoudelijk apparaat, berusting, kosten en baten afwegend. Opname was onvermijdelijk. Mijn kleine appartement, dat altijd mijn toevluchtsoord was geweest, leek plotseling een gevangenis voor iemand die constante medische zorg nodig had. Clara organiseerde alles met de efficiëntie die ik haar had geleerd, maar ik merkte hoe Marcel elke beslissing, elke uitgave, elke medische procedure superviseerde als een boekhouder die de financiën van een failliete onderneming auditeert. En nu hier ben ik, met deze vervloekte envelop in mijn trillende handen, terwijl de man die mijn dochter koos om lief te hebben met de dood aanbiedt, alsof het een gunst is. Marcel kijkt op zijn horloge ongeduldig, alsof mijn beslissing tussen leven en sterven slechts een ander item op zijn volle agenda is. Mevrouw Catharina, zegt hij, met die vals respectvolle toon die me altijd irriteerde,
u weet dat de behandeling duur is. Clara werkt zich dood om de medische rekeningen te betalen. Als u dit tekent, heeft zij tenminste wat financiële zekerheid. Het is het minste wat u kunt doen na alles wat zij voor u heeft gedaan. Zijn woorden zijn als vergiftigde messen, van binnen snedend. Hij transformeert mijn liefde voor Clara in een wapen tegen mijzelf. Hij laat het lijken alsof mijn overleving een egoïstische daad is, dat mijn dood een generoos cadeau zou zijn aan mijn eigen dochter. Maar het is op dat moment dat het gordijn licht beweegt en ik zie een stukje van Lara's roze jurk. Mijn kleindochter is daar, getuige van alles, en plotseling ben ik niet meer alleen een oude en zieke vrouw tegenover een roofdier. Ik ben Lara's grootmoeder, Clara's moeder, Jans weduwe, de dochter van mijn ouders, de kleindochter van mijn grootmoeder. Ik ben een ketting van liefde die zich uitstrekt door de generaties, en ik kan niet toestaan dat deze ketting wordt gebroken door de hebzucht van een koude man. Die nacht, nadat Marcel was vertrokken Montpellier bedriegen, vermam down aan bezels, bezerk down de berde. Lara, die thuis zo moten slapen, verscheen in het ziekenhuis vergeld door verpleegster Sandra, een jong vrouw met krullend haar, die patiënten altijd met oprechte zorg behandelde. Oma, fluisterde Lara, naderend tot mijn bed met ogen die glanzen van vastberadenheid, ik heb iets belangrijks meegebracht. In haar kleine handen was die oude houten doos die ik in de kast van mijn kamer bewaarde. Hoe had ze mijn huis kunnen bereiken en terug kunnen komen met Sandra? Hoe had een kind van 9 jaar deze kleine reddingsmissie georganiseerd? Deze vragen lossen op toen ik zag wat Lara uit de doos haalde. Jans oorlogsdagboek. Ik was vergeten dat het daar was, half verstopt tussen vergeelde foto's en handgeschreven liefdesbrieven. Jan was altijd verlegen geweest om over de oorlog te praten, maar schreef over zijn ervaringen met brutale eerlijkheid. En daar, in een entry gedateerd maart 1940, was het verhaal dat ik nooit had geweten dat hij had opgetekend. Vandaag ontmoette ik een engel, las Lara met haar kinderstem, maar elk woord uitsprekend, met eerbiedige zorg. Toen de bommen vielen op het veldhospitaal, renden iedereen weg om zich te beschermen. Iedereen, behalve een jonge verpleegster met zwart haar en vastberaden ogen. Ze ging 3 keer terug het brandende gebouw in om gewonde soldaten te dragen die niet konden lopen. Ze redde mijn leven en dat van nog 2 kameraden. Haar naam is Catharina, en ik ga met haar trouwen zodra deze oorlog voorbij is. De stilte die volgde op Lara's voorlezing was anders dan de zware stilte die Marcel had gebracht. Het was een stilte van eerbied, van ontdekking, van liefde die zijn eigen wortels herontdekte. Sandra veegde discreet haar ogen af, andere patiënten in de kamer hadden hun gesprekken stopgezet om te luisteren, en ik voelde alsof ik mijn eigen leven door een nieuw prisma zag. Oma was een oorlogsheld, verklaarde Lara, met de absolute zekerheid die alleen kinderen bezitten. En helden geven niet op. Het was Sandra die het dagboek naar dokter Peters bracht. Het was dokter Peters die het aan de ziekenhuisdirecteur liet zien. En het was de directeur dokter Beatrice, een elegante vrouw van 60 jaar, die persoonlijk naar mijn kamer kwam de volgende dag. Mevrouw Catharina, zei ze zittend in de stoel naast mijn bed met dezelfde delicatesse die men gebruikt om met royalty te praten. Ik wist niet dat wij een oorlogsveteraan onder onze patiënten hadden. Een veteraan die levens redde toen ze nauwelijks de 20 was. Het verhaal verspreidde zich door het ziekenhuis als vuur in droog gras. De verpleegsters begonnen mee te begroeten in de gangen met een nieuw respect. Andere patiënten kwamen met me praten, wilden verhalen over de oorlog horen die ik zelf niet wist dat zo belangrijk waren. Een lokale journalist verscheen om een artikel te schrijven over de vrouw die lang leefde en velen redde. Maar het was toen Clara verscheen in het ziekenhuis, Marcel meebrengend met een uitdrukking die ik nooit op het gezicht van mijn dochter had gezien, dat ik wist dat er iets fundamenteels was veranderd. Clara hield een kopie van de lokale krant met mijn foto op de voorpagina vast, en haar ogen glanzen met een mengeling van trots en woede die me deed denken aan het vastberaden meisje dat ze in haar jeugd was geweest. Mama, zei ze, Marcel volledig neigerend, die achter haar kromp als een beschaamde hond,
Ik wist het niet. Ik heb nooit geweten dat u verpleegster was in de oorlog. Waarom heeft u het me nooit verteld? Het was een eerlijke vraag. Al die jaren had ik die herinneringen bewaard alsof het gevaarlijke geheimen waren, die te gevaarlijk waren om te delen. Misschien omdat de oorlog mij een verre nachtmerrie leek die de moeite niet waard was om op te rakelen. Misschien omdat ik mezelf geen heldin vond, alleen een jonge vrouw die deed wat gedaan moest worden. Of misschien omdat ik na een heel leven lang alleen moeder en grootmoeder te zijn, was vergeten dat ik ooit ook Catharina was, de vrouw die naar het gevaar rende toen iedereen de andere kant oprende. Ik vond het niet belangrijk, loog ik, omdat de waarheid was, dat ik mezelf was vergeten door de jaren heen van zorgen voor anderen. Clara draaide zich naar Marcel met een gecontroleerde woede die me met trots en angst tegelijk vervulde. Op dat moment zag ik dat ze niet langer de onderdanige echtgenote was, die de beslissingen van haar man zonder vragen accepteerde. Ze was mijn dochter, het moedige meisje dat ik had grootgebracht, die haar eigen kracht herontdekte. Leg mij uit, zei ze, met een lage en gevaarlijke stem, hoe je het lef had om mijn moeder te vragen op te geven met de behandeling. Leg uit hoe je dacht dat je het recht had om deze kamer binnen te gaan en een vrouw te vernederen die levens redde toen jij nog niet eens geboren was. Marcel probeerde te argumenteren, bracht cijfers naar voren, sprak over kosten en financiële realiteit. Maar zijn woorden klonken hol tegenover de nieuwe Clara, die was verschenen als een vlinder die uit een kokon komt, die haar te lang gevangen had gehouden. Ze onderbrak hem met een gebaar dat geen tegenspraak duldde. Ga uit mijn weg, zei ze. Ik ga voor mijn moeder zorgen, met of zonder jou, en als je dat niet kunt accepteren, dan red je het maar alleen. Op dat moment wist ik dat ik mijn dochter goed had opgevoed. Alle offers, alle nachten wakker bleven, alle jurken genaaid bij kaarslicht waren, het waard geweest om deze sterke vrouw te produceren die voor me stond, eindelijk bevrijd van de ketenen van een huwelijk dat haar kleiner maakte. Marcel probeerde nog enkele argumenten, deed een beroep op reden, sprak over volwassen beslissingen. Maar elk woord groef alleen maar dieper zijn eigen graf. Verpleegster Sandra, die onze stille bondgenoot was geworden, verscheen met de ontslagpapieren en een glimlach, die haar voldoening niet verborg bij het zien van die kleine man op zijn plaats gezet. Lara, tijdens deze hele gespannen uitwisseling tussen de volwassenen, bleef naast me mijn hand vasthouden, met de verrassende kracht van haar kleine handen. Zij was de katalysator geweest van al deze transformatie, het wijze kind dat door de logens van volwassenen kon kijken en de waarheid vond begraven in een stoffige doos. Oma, fluisterde ze in mijn oor terwijl Clara mijn ontslag uit het ziekenhuis organiseerde, ik ga een boek over u schrijven. Het gaat de vrouw die lang leefde heten, en iedereen zal weten dat u een heldin bent. Deze kinderlijke belofte raakte me dieper dan alle eerbewijzen van het ziekenhuis. Het was alsof Lara me mijn eigen verhaal teruggaf, me eraan herinnerde dat ik meer was dan alleen een zieke grootmoeder die wachtte om te sterven. Verhalen zoals deze van gewone vrouwen die buitengewone kracht ontdekken in de moeilijkste momenten, verdienen het om verteld en herverteld te worden. Als je gelooft dat elk leven waarde heeft en dat ware liefde altijd wint, abonneer je dan op het kanaal om meer verhalen te volgen, die de stille moed vieren van vrouwen die de wereld om hen heen veranderden, één moedige daad tegelijk. De aanpassing aan het nieuwe leven was niet gemakkelijk. Clara besloot definitief te scheiden van Marcel, een pijnlijk maar noodzakelijk proces als een operatie die een tumor wegneemt. Hij probeerde te vechten voor gemeenschappelijke voogdij over Lara, maar zijn eigen hebzucht verraadde hem toen de advocaten de poging ontdekten om mij te dwingen de medische behandeling op te geven. De rechter had geen moeite om te beslissen wat voor soort vader Marcel werkelijk was. Ik ging weer samenwonen met Clara en Lara in een kleiner huurhuis dan de vorige, maar oneindig veel voller van liefde. Mijn ochtenden begonnen nu met het geluid van Lara, die zich klaarmaakt voor school, haar giecheltjes, terwijl Clara probeerde haar rebelse krullen te kammen. Ik help waar ik kon kleren vouwen, lunch klaarmaken, verhalen vertellen, wanneer Lara nachtmerries had.
De medische behandeling ging door gedeeltelijk gesubsidieerd door het ziekenhuis en gedeeltelijk door een inzamelingsactie die de lokale gemeenschap organiseerde na het artikel in de krant. Ik ontdekte dat onze stad veel meer genereuze mensen had dan ik me had voorgesteld. Buren die me nauwelijks kenden verschenen met donaties, winkels boden kortingen aan, de apotheek kreeg speciale prijzen voor mijn medicijnen. Maar de grootste transformatie gebeurde niet in mijn lichaam, het gebeurde in mijn ziel. Decennia lang had ik mezelf alleen gedefinieerd door mijn relaties, Jans vrouw, Clara's moeder, Lara's grootmoeder. Nu ontdekte ik langzaam weer Catharina, de vrouw die bestond onafhankelijk van elke rol die ze voor andere mensen speelde. Ik begon mijn eigen memoires te schrijven, aangemoedigd door Lara, die erop aandrong dat ik mijn verhalen moest vastleggen, voordat ze uit je hoofd ontsnappen, oma. De herinneringen kwamen langzaam terug als foto's die zich langzaam ontwikkelen in een donkere kamer. De oorlog, de verpleging, de soldaten die ik redde, de constante angst gemaskeerd door de noodzaak om te handelen, de jonge liefde voor Jan groeiend te midden van chaos. Lara, trouw aan haar belofte, begon werkelijk haar boek over mij te schrijven. Natuurlijk, op 9-jarige leeftijd was haar versie meer fantasie dan biografie. Ik verscheen vliegend over slagvelden en soldaten genezend met magische drankjes. Maar de liefde achter elk verzonnen woord was absoluut echt, en ik bewaarde elke gekrabbelde pagina als een schat. Clara bloeide op zonder de ketenen van het onderdrukkende huwelijk. Ze kreeg een betere baan op een particuliere school, waar haar ervaring en nieuwe zelfvertrouwen de directeur zo indruk maakten, dat ze binnen 6 maanden werd gepromoveerd tot pedagogisch coördinator. Which avondstudier is hij voor een master in onderwijs, vast besloten om een solid carrière op te bouwen die onze financiële zekerheid zou garanderen. Mama, zei ze tegen mij op een van die studienavonden, haar bril afzettend en mij aankijkend met liefdevolle ernst. Ik vraag om vergiffenis, omdat ik er zo lang over deed om te zien wie u werkelijk bent. Omdat ik Marcel me liet vergeten, dat u niet alleen mijn moeder bent, u bent een compleet persoon met uw eigen ongelooflijke verhaal. Dit gesprek vond plaats 6 maanden na mijn ontslag uit het ziekenhuis, op een regenachtige middag, toen Lara was ingedommeld op de bank, terwijl ik voor haar las. Clara kwam naast me zitten, en voor het eerst in jaren praten we als 2 volwassen vrouwen, niet alleen als moeder en dochter. Ik sprak over mijn angsten tijdens de oorlog, over hoe ik Jan ontmoette, over de moeilijkheden om haar alleen groot te brengen, over de vooroordelen die ik als jonge weduwe in de jaren 60 ondervond. Clara deelde haar eigen strijd, de druk om een perfecte echtgenote te zijn, de angst om verwachtingen te teleurstellen, de eenzaamheid van een huwelijk zonder ware liefde. Ik denk dat ik van u heb geleerd, zei ze, dat het beter is om alleen te zijn en eerlijk tegen jezelf dan samen te zijn en een leugen te leven. Deze woorden vervulden me met een andere trots dan wat ik voelde toen ze klein was en goede cijfers haalde op school. Het was de trots om te zien dat mijn dochter een wijze vrouw was geworden, in staat om moeilijke beslissingen te nemen en met de gevolgen te leven. Een jaar na mijn ziekenhuisopname ontvingen we een onverwachte brief. Het was van een van de soldaten die ik tijdens de oorlog had gered, een man genaamd Albert, die decennia naar me had gezocht, via veteranenorganisaties. Hij had het artikel over mij in de lokale krant gelezen, dat uiteindelijk op verschillende andere plaatsen werd heruitgegeven, en had eindelijk mijn adres gekregen. Lieve Catharina, zei de brief. Al die jaren heb ik je nooit kunnen bedanken voor het risico dat je nam om mijn leven te redden. Je droeg me bijna 1 kilometer op je rug naar de dichtstbijzijnde medische post, terwijl de bommen nog steeds om ons heen vielen. Dankzij jou kon ik naar huis terugkeren, trouwen, kinderen krijgen, een vol leven leiden. Mijn kleinkinderen hebben een overgrootmoeder die ze aanbidden, en dat alles bestaat omdat een moedige jonge verpleegster me niet liet sterven in een gebombardeerd ziekenhuis. De brief ging door voor 3 pagina's, vertellend over het leven dat Albert had opgebouwd, de kinderen die hij had gekregen, de kleinkinderen die hij had leren kennen. Aan het eind voegde hij foto's toe van zijn hele familie, die een bord vasthield, waarop stond: Dank je, Catharina.
Er was ook een uitnodiging om hen te bezoeken met alle kosten betaald voor een veteranenreunie die in zijn stad zou plaatsvinden. Lara was extatisch over de brief. Voor haar was het definitieve bewijs dat haar grootmoeder werkelijk een echte heldin was, niet alleen uit de verhalen die ze verzon. Clara haalde bij het lezen van de dankbetuigingen zich realiserend dat haar moeder letterlijk toekomstige generaties van een hele familie had gered. We besloten de uitnodiging te accepteren. Het was mijn eerste vliegreis op 83-jarige leeftijd, een angstaanjagende en wonderlijke ervaring tegelijk. Lara hield mijn hand vast tijdens de hele vlucht, wijzend naar de wolken door het raam en verhalen verzinnend over mensen die in de hemel woonden. De veteranenreunie was een surrealistische ervaring. Ik was een van de weinige vrouwen aanwezig en zeker de enige burgerverpleegster die in veldhospitalen had gediend. Albert was nu een man met wit haar en diepe rimpels, maar zijn ogen glansden met tranen toen hij me zag. Je redde mijn leven, herhaalde hij meerdere keren, mijn handen vasthoudend, alsof ik een wonder was dat voor hem was gematerialiseerd. Je redde mijn leven, en ik kon je nooit vergeten. Tijdens het evenement kwamen andere veteranen naar me toe om mijn verhaal te horen. Ik ontdekte dat velen van hen zich moedige verpleegsters herinnerden die hen hadden geholpen, maar weinigen kenden de namen van die vrouwen. Het was alsof wij anonieme engelen waren, verschijnend in de meest wanhopige momenten en verdwijnend in het mistige geheugen van trauma en dankbaarheid. Een militaire historicus die het evenement documenteerde, vroeg me om een getuigenverklaring op te nemen over mijn ervaring als burgerverpleegster. Deze opname werd uiteindelijk gebruikt in een documentaire over vrouwen in de Tweede Wereldoorlog en plotseling werd ik geïnterviewd door journalisten en studenten geïnteresseerd in mondelinge geschiedenis. Hoe vond u de moed om terug te gaan naar het gebombardeerde ziekenhuis? Vroeg een jonge journalistiek student, haar ogen glanzen met de dorst naar kennis die mij aan Clara op dezelfde leeftijd deed denken. Ik dacht niet aan moed, antwoordde ik eerlijk. Ik dacht alleen dat er mensen waren die hulp nodig hadden en ik kon helpen. Wanneer je iemand ziet lijden, stop je niet om risico's te berekenen. Je doet gewoon wat gedaan moet worden. Dit eenvoudige antwoord leek mensen te fascineren. Alsof het onmogelijk was te geloven dat heroïsche daden konden voortkomen uit motivaties zo basaal als medelijden en plichtgevoel. Maar de waarheid is dat de meeste helden gewone mensen zijn die, wanneer ze op het randje staan, ervoor kiezen het juiste te doen in plaats van het gemakkelijke. Toen we terugkwamen van de reis, was ons leven weer veranderd. Uitnodigingen voor lezingen begonnen binnen te komen, televisieprogramma's wilden me interviewen, scholen vroegen om mijn verhaal te vertellen aan de leerlingen. Lara was stralend telkens wanneer ze me op televisie zag, alles opnemend om aan haar schoolvrienden te laten zien. Maar het belangrijkste was dat ons kleine gezin een nieuw en gezond evenwicht had gevonden. Clara bloeide professioneel, Lara groeide op omringd door verhalen van moed en liefde, en ik had ontdekt dat ik nog veel te bieden had aan de wereld. Op een middag, terwijl ik Lara hielp met haar huiswerk over de Tweede Wereldoorlog, stelde ze me een vraag die me verraste. Oma, bent u bang om dood te gaan? De vraag kwam van een kind van 10 jaar, maar droeg het gewicht van een volwassen filosoof. Ik keek naar haar serieuze ogen, zo vergelijkbaar met die van Jan, en dacht zorgvuldig na voordat ik antwoordde. Ik was bang, gaf ik toe. Vooral toen Marcel me dat papier bracht in het ziekenhuis. Op dat moment voelde ik me alsof mijn leven voor niemand waarde had. Maar nu begreep ik dat sterven niet het ergste is dat een persoon kan overkomen. Het ergste is leven zonder te weten wie je werkelijk bent, of sterven zonder echt te hebben liefgehad en bemind te zijn. Lara verwerkte dit antwoord enkele minuten, afwezig krabbelend in de marge van haar schrift. Dus u bent niet meer bang? Niet precies, antwoordde ik. Ik zou nog steeds liever leven natuurlijk. Ik wil jou zien opgroeien. Ik wil je moeder gelukkig zien. Ik wil mijn memoires afmaken. Maar als mijn tijd komt, ga ik weg wetende dat ik een leven vol liefde heb geleefd en dat ik mensen achterlaat die beter zijn, omdat ze mij hebben gekend. Dat is niet weinig. 2 jaar zijn verstreken sinds dat gesprek.
Mijn behandeling gaat door, mijn gezondheid is gestabiliseerd en ons leven heeft een rustig maar vol ritme gevonden. Clara is opnieuw getrouwd, deze keer met Paul, een vriendelijke en genereuze literatuurleraar, die Lara behandelt als een dochter en mij behandelt als de gerespecteerde matriarch, die ik verdien te zijn. Het is niet de vurige liefde die ze in haar jeugd had, maar het is de volwassen en kameraadschappelijke liefde die een heel leven ondersteunt. Lara, nu 12 jaar oud, schreef werkelijk een boek over mij. Niet meer de kinderlijke fantasie, vol magische krachten, maar een serieuze biografie gebaseerd op interviews die ze elke week met me houdt, alles opnemend op een mobiele telefoon die ze voor haar verjaardag kreeg. Ze stelt me vragen die me verrassen door hun diepte, dwingt me om details te herinneren die ik dacht voor altijd verloren te hebben. Oma, zei ze vorige week tegen me, ik ontdekte dat u niet alleen een oorlogsheld bent, u bent een held van elke dag. Omdat u mama alleen grootbracht, omdat u van me houdt zelfs wanneer ik kuren heb, omdat u niet opgaf toen Marcel wilde dat u stierf. Deze woorden, van een meisje van 12 jaar, raakten me dieper dan alle complimenten van oorlogsveteranen en journalisten. Het was alsof Lara door alle lagen van mijn leven kon kijken en de gouden draad vond die alles verbond, onvoorwaardelijke liefde, stille volharding, de moed om door te gaan zelfs wanneer alles verloren leek. Teken niet het papier dat je stilte bepaalt. Geloof niet wanneer ze zeggen dat je al lang genoeg hebt geleefd. Want de waarheid is dat zolang er liefde in je hart is en verhalen in je geheugen, je nog niet lang genoeg hebt geleefd. Je hebt nog veel te leven, veel lief te hebben, veel te leren aan de generaties die na jou zullen komen. Dit is de les die ik op 84-jarige leeftijd leerde, toen het bijna te laat was. We zijn niet alleen de dochters, echtgenotes, moeders en grootmoeders die we voor andere mensen waren. We zijn compleet vrouwen, met onze eigen verhalen van moed, onze eigen stille overwinningen, onze eigen oneindige capaciteit om de wereld om ons heen te transformeren door liefde. En dat op zich is al reden genoeg om door te blijven leven, om door te blijven vechten, om door te blijven liefhebben, om door te blijven zijn wie we werkelijk zijn, tot de laatste dag van onze buitengewoon gewone en ongelooflijk kostbare levens.